Ik schrijf je naam. Ja, welke naam komt dat te staan? Ja, nou ja, in het liedje Evelien, maar ja, als ik links kijk, dan zit mijn wederhelft en dat is Lisette. Dus nee, ja goed, het liedje doet het nog steeds goed en daar ben ik heel erg blij mee, heel trots op. En dat heb ik de vorige keer eigenlijk ook al verteld. Het is als artiest zijnde toch elke keer weer heel moeilijk om toch weer nieuwe liedjes te verzinnen. En bij gebrek aan eigen materiaal, ja, dan pak je toch iets uit het verleden. En Ik schrijf je naam was een liedje wat je eigenlijk nog maar heel weinig hoorde op radio of tv. En wat ik ontzettend jammer vond. En ik had zoiets van, in een eigen jasje. En dan hoop ik dat ik er weer iets leuks van kan maken. En het heeft heel goed uitgepakt weer. Dus heel blij mee. Ik ga toevallig vanaf volgende week de studio weer in om nieuwe liedjes te gaan schrijven. En ik mag al wel verklappen, dat was eigenlijk al de planning voor eerder dit jaar. Maar wegens wat omstandigheden heeft het allemaal wat langer op zich laten wachten. Dat jullie weer een primeurtje zelfs. Volgende maand komt er een duetje uit met mij en Johnny Hoes. En ook iets waar ik ontzettend trots op ben. Want ik zie toch Johnny Hoes wel als een legende. En die heeft ongelooflijk veel gouden en platina platen op zijn naam staan. En dat ik die kans krijg is voor mij gewoon een hele grote eer om met hem een duet te mogen doen. En we duiken weer terug in de tijd naar De Smokkelaar. En ja, toch een beetje in een eigen tijds jasje. Dus ik hoop dat we de mensen weer kunnen verrassen. Ja, het is voor mij gewoon iets heel bijzonders. Ik ben nu 11 jaar bezig en ik heb vorige keer eigenlijk ook al wel verteld in 11 jaar tijd zoveel meegemaakt. En het is voor de mensen thuis heel erg moeilijk eigenlijk om uit te leggen, want je bent dag en nacht onderweg. Er komt ontzettend veel mensen tegen en als je dan per dag leeft, zeg maar, dan gaat de tijd zo ongelooflijk snel. En als je dan achterom kijkt, dan denk je, wat heb ik in 11 jaar eigenlijk allemaal al mogen doen? En daar komt dit weer bij op te staan en super trots. Ja.